allemaal, welkom aan boord van de Asmara. De reis naar het Goethakanaal. Dit is de tweede video en ik ben nu in Sneek op dit moment. Ik ben vertrokken van Warmond op 6 april naar de Westeinder. Daar heb ik een opstapper aan boord gekregen. Een Duitse dame, en die is met mij meegevaren. Onderweg heb ik twee problemen gekregen. Eén probleem met mijn oliedruk en een probleem met de elektriciteit, het laden van de lichtgroep. Nou is de oliedruk natuurlijk erg belangrijk, maar mijn eerste blik nadat het gegil van de oliedruk aankwam was op de analoge meter en daar bleek mijn oliedruk volledig normaal te zijn op 2,5 bar. Dus dat probleem kon nog even wachten, waar het niet dat ik nu alleen continu zat met een gillende oliedruk speaker en een grote rode lamp aan het knipperen. Ik heb dat tijdelijk ondervangen om het speakertje even los te koppelen, zodat ik van het gegil af was en dat ik alleen nog de rode lamp had. Natuurlijk angstvallig elk moment steeds de oliedruk op de analoge meter in de gaten houdende. Nou, dat achter de rug en tijdelijk even geïsoleerd, kwam er het volgende probleem waar ik achter kwam, dat de lichtgroep, u moet weten, elke boot heeft normaal twee accugroepen volledig gescheiden van elkaar. De startgroep en de lichtgroep. De startgroep, zag ik, werd 100% bijgeladen, maar de lichtgroep werd totaal niet bijgeladen. Nou, dat is natuurlijk heel vervelend als je ergens ligt en je gaat licht en andere apparaten gebruiken. Ja, dan is je accu snel leeg. Dus wat daar aan de hand was, kon ik ook zo gauw niet achterkomen. Maar ik had een noodschakelaar aan boord die destijds ooit geïnstalleerd is. En die verbindt beide accugroepen met elkaar. Zodat vanaf dat moment allebei de accugroepen geladen werden. Ik moet er nu wel op letten dat ik dus, als ik ergens weer aankom, die schakelaar weer terugzet, die noodschakelaar. Want anders dan blijf ik ook uit die accu gebruiken voor al mijn apparaten en dan kan ik straks niet meer starten. Eenmaal in Sneek aangekomen, over het IJsselmeer, heeft toch mijn opstapper besloten om niet verder meer mee te varen en ook niet door het Goethakanaal. Dus ben ik weer alleen en hoop ik nog steeds iemand te vinden voor 2 maanden Goethakanaal, juli en augustus, om met mij mee te varen door het kanaal. Een prachtige reis die we gaan maken in die 2 maanden. Aanvliegen in de richting van Linköping in Zweden en terugvliegen vanuit Gothenburg. Nou, het elektriciteitsprobleem heb ik natuurlijk verder ben ik gaan onderzoeken, eenmaal in Sneek, dat ik wat rust en ruimte had. En daar heb ik Mastervolt gebeld. En ik had ook een tekening eigenlijk van mijn elektriciteitssysteem. En daarmee kon ik toch wel kijken wat er aan de hand was. Er zit er op die tekening, zie je hier ergens de dynamo staan en daar zit een groen blok. Er stond verder helemaal niets bij, maar er gaan 2 rode lijntjes uit. De een is lichtgroep en de andere is startgroep. Nou, na gebeld te hebben met Mastervolt konden zij mij vertellen dat dat een diodebrug was. Ik wist niet eens dat ik dat ding aan boord had, eerlijk gezegd. Belangrijk is natuurlijk als je zo'n tekening hebt dat je essentiële informatie daaruit hebt, zodat je kunt troubleshooten. Dus er werd mij door Mastervolt ook gesteld, meet gewoon de uitgaande lijnen naar de licht- en de startgroep en kijk of die met het aanslaan van de motor, of die daadwerkelijk die lijnen gaat laden. Nou inderdaad, die lichtgroep die werd niet geladen. Conclusie, diodebrug ter ziele. Nou, dat ben ik gaan zoeken. Zo'n diodebrug, ook van Mastervolt, die kostte €250 nieuw. Ik ben nog eens wat verder gaan zoeken. En toen kwam ik op Marktplaats een diodebrug tegen van exact hetzelfde partnummer. Ook een 1602 zoals dat heette, 160 ampère. En voor €99, weliswaar gebruikt, maar goed functioneel. Dus ik heb die meneer contact gezocht. En die was zo vriendelijk, die Vries, om hem 's avonds bij mij nog te komen brengen. Probleem opgelost. Nou, probleem met de oliedrukschakelaar.
bleek een schuifstekkertje te zijn, wat los zat op de oliedrukschakelaar. Die heb ik aangeknepen. Toen was 90% van mijn probleem voorbij. Echter, met stationair draaien bleef die rode lamp nog steeds aankomen en flikkeren. Dus toen heb ik besloten om die drukschakelaar, die oliedrukschakelaar, om die te bestellen. En die wordt nu nog toegestuurd. En als ik die heb, zet ik erin. En dan hoop ik dat mijn problemen voorbij zijn. Behalve dat ik geen opstapper meer heb. Enfin, geniet van deze video verder. En de volgende video's die komen er allemaal aan. Met een redelijke termijn ertussen. Ik zou zeggen, abonneer op mijn kanaal als je het nog niet gedaan hebt. En tot een volgende video. Nachmittag ist der Walking in Eckholzen. Oh, ist das Markt? Guck mal, da kommt der Walking. Scheiße. Enkhuizen. En route van Enkhuizen naar Stavoren. Neue Kruispollen, Vlussen, Friesland.